Gerard Daendels, voorzitter van de bestuurscommissie Peelvenen. Een commissie die in opdracht van de Gedeputeerde Staten van Noord-Brabant de natuurontwikkeling in de Peelvenen, in de Deurnense, de Mariapeel en op het Brabantse gedeelte van de Grote Peel realiseert in de komende jaren. Ik ben Fred Bongers, medewerker gebiedsontwikkeling bij Dienst Landelijk Gebied. Ik werk hier namens de bestuurscommissie Peelvenen. En de bestuurscommissie heeft de opdracht gekregen om het plan Koningshoeve cultuur en natuur uit te voeren namens de provincie. We staan hier op het bruggetje tegenover de kerk in Grietsveen. Het hartje Peel, mag ik wel zeggen. En als u achter mij kijkt, dan ziet u de Helenevaart met een klein beetje ijs, nog geen schaatsers. Maar dan kijkt u richting Heleneveen uit. En dan staan we ook midden in het Natura 2000 gebied, de Peelvenen zoals dat heet. Waar we al jarenlang bezig zijn met de uitvoering van projecten die passen in de Natura 2000 doelstellingen. Wij hebben al 25 jaar geleden in het land afgesproken dat er bepaalde gebieden in Nederland extra op de kaart komen staan. En de regeneratie van het Hoogveen is er eentje van. Dat wil zeggen dat de bestaande peelgebieden het water omhoog moet gaan om de regeneratie te kunnen realiseren. En dat betekent dat we aan de randen van de bestaande natuur ook nieuwe natuur gaan inrichten. Waar zowel de nieuwe natuur kans krijgt als ook de flora en de fauna van alle andere dingen met allerlei vogelsoorten, et cetera. Want ook de vogelrichtlijn is hierbij van toepassing. We zitten midden in de uitvoering. Dat betekent dat we halverwege zijn. We hebben dat met de bijdrageregeling van Europa, hebben we de Life Plus cofinancieringsmiddelen los kunnen weken het afgelopen jaar. Daarmee kunnen we nu met geld daarbij gelegd door het waterschap en de provincie Noord-Brabant het project middengebied natuur uitvoeren, terwijl het middengebied cultuur al in uitvoering is en ten einde loopt. We staan hier op de Soemersingel langs de Helenevaart in het middengebied tussen Grietsveen en Helenevaen in de Deurnense Peel. En hier op dit moment zijn ze de laatste hand aan het leggen aan het uitvoeringsplan Koningshoeve, eerste fase, de cultuurfase. En ze zijn nu op dit moment nog de gemalen aan het plaatsen en dat is zeg maar de laatste stap. Naast de gemalen hebben we ook naar een middelsloot gegraven, we hebben kaders aangelegd en schermen aangelegd om met name de eerste 200 meter, die bebouwingszone waar de historische boerderij is, staat, veilig te stellen. En waarom willen we die veilig stellen? Omdat we in 2013 met name het gebied erachter gaan vernatten. En dat is het kader van zeg maar de hoogveenontwikkeling, want achter die kaders ligt het voormalige landbouwgebied en daar moet eigenlijk water omhoog opgezet worden om een buffer te vormen tegen die bestaande natuur, want daar liggen die kerngebieden voor hoogveenontwikkeling en die willen we weer zeg maar reactiveren. En daar gaan we in 2013 mee starten en daar gaan we dan ook de waterlopen dempen in die voormalige landbouwgebieden en we gaan dan het waterpeil opzetten. Ook in die landbouwgebieden proberen we zelf ook nieuwe natuur te realiseren door daar met name de bovenlaag af te graven en met name om daar kwelwater weer een kans te geven en dat is ook weer, draagt weer bij tot positief voor hoogveenontwikkeling. En als dat geheel is afgerond, dan gaan we beginnen met het leegveld. Dat is de westzijde van de Deurnense Peel, waar de voorbereidingen voor getroffen worden. En waar we heel uitdrukkelijk met de problematiek van Natura 2000 te maken krijgen als het gaat over ammoniak en ammoniakproblematiek. De piekbelasters die daar zitten, dat zijn de bedrijven die een hoge ammoniakuitstoot hebben, die verplaatst moeten worden. Enerzijds om de ammoniakuitstoot op te bestaande natuur te verminderen en anderzijds omdat we de gronden nodig hebben om daar de waterstand te kunnen verhogen zodat de nieuwe natuur die zich daar ontwikkelt ondersteunend kan zijn naar de bestaande natuur in de Deurnense Peel.